Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Dames, welkom in Prinsessenhof. Ik ben Mirjam Thiele. We gaan daar naar binnen. Ik ben vrijwilliger in het Keramiekmuseum Prinsessenhof. Dit zijn dus ook de eigenlijke voorouders van onze koning. Wat ik hier doe, dat is rondleidingen geven. De kopjes die er staan, zien jullie dat daar geen oortje aan zit. Het leuke van rondleiden is, je kunt ze laten delen in wat jij mooi vindt. Ik kan niet alles precies vertellen over technieken en zo, maar ik kan wel vertellen van, dat vind ik heel erg mooi. Daar moet je goed naar kijken. En ja, mensen zien ook meer als jij het vertelt, dan wanneer ze zelf gaan rondlopen. In de islamitische landen hebben ze vaak van die grote schotels waar ze van eten. Hè? Met elkaar aan tafel zitten met die grote schotels. Nou, en daar geloofden ze dus dat als je je eten op zo'n celadonbord kreeg en het zou vergiftigd zijn, dan zou het bord barsten. Dus dan was het ook nog een soort levensverzekering. We hebben een hele leuke groep rondleiders. Dus ja, het geeft je ook sociale contacten en het geeft mij een doel om buitenshuis ook iets te doen. Dit is eigenlijk mijn favoriete stuk. De voorwerpen die erop afgebeeld staan, dat zijn de voorwerpen van de theeceremonie. En dat vind ik eigenlijk zo leuk, dat je een theepotje hebt waar dan ook nog alles van de theeceremonie op staat. Ik vind dat heel erg leuk. Als mensen weggaan en ze zeggen van, dit had ik zelf nooit allemaal ontdekt, ja, dan ben ik tevreden. Dan vind ik dat leuk. Zeg, proost! Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.